Ik ben Gerrit Kruller, geboren in 1943. Mijn vader is als slagersknecht begonnen en later voor zichzelf begonnen als de kleine zelfstandige, als kruidenier. En wel in de voorkamer van zijn vader en moeder aan de Wolderhoek. Alles komen, ze altijd vriendelijk, altijd een praatje maar. Soms hebben we het over het voetbal, daar heeft hij niet veel verstand van. Dit bevalt me prima, ik ga eens nooit naar Zurich, meestal haal ik alles. Wij gaan op de wensen van de klanten in, zover dat in ons vermogen ligt. Dus bijna alles is mogelijk. Eigenlijk zijn wij net de kleermakers van vroeger. Wij leveren uitsluitend maatwerk. Voornamelijk de laatste tijd ook in de supermarkten, er wordt gestunt en gegooid, maar voornamelijk met 2 met 1 gratis, 3 met 1 gratis, 2 voor half geld, noem maar op. Wat moet één persoon met bijvoorbeeld een heel brood? We verkopen dus niet anders dan halfjes en in dienst gewenst, ook kleintjes. De tijd van de bakleverende bakbloed was komt aan, maar dan verkopen wij geen pond of een half pond, wij verkopen 2 of 3 sneetjes, zoals de klant dat wil. Bijvoorbeeld ook, mag ik 1 sneetje bak lever en 1 sneetje bak bloed? Dat gebeurt. Alsjeblieft. Twee, drie, vijf. Dankjewel. 5 en 5, 10. Wij betrekken van 3 groothandels. En daarnaast komt er een aparte leverancier voor fruit. Er komt er een apart voor de panties, er is er een apart voor de snoep. Dus we hebben nogal wat. Ook om aan die specifieke wensen tegemoet te komen. Maar wat bij de ene grossier wel te kopen is bij de andere niet te kopen. De openingstijden zijn al bijna 40 jaar in principe hetzelfde gebleven. 's morgens een paar uur, 's middags een paar uurtjes. Dat wil zeggen van 's morgens 9 tot half 12 en 's middags tussen 2 en 5. Alleen woensdagsmiddags hebben wij de hele middag vakantie. Even naar het buurzemeertje, bijvoorbeeld pootje baden. Ik kom uit een gezin van 4, waarvan ik de oudste ben. Mijn broertje de jongste. En daartussenin 2 zussen. Ook die hebben allen nogal wat tijd aan de winkel besteed. Zoals dat vroeger gewoonlijk was. Na schooltijd werden er boekjes opgehaald. Als de boekjes binnen waren, moesten ook de boodschappen klaargezet worden en nadien bezorgd worden. Toen was de situatie heel anders. Toen zag je wel af en toe de trein lopen. Je zag ook wel wat auto's. Maar wat er nu over de Buurse straat aan verkeer gaat, dat is aanzienlijk meer dan die paar treintjes die hier 1 of 2 keer per dag en die paar auto's voor langskwamen bij onze deur.